net een skate van... Maar een skate van skateboarden. Ja. Hartje kom je in helpen, maar je tel. Die kun je trouwens in het bord lezen. Zaak, oh, hey, dat lijkt direct nog. Waar zit hij? Ik weet op brug net waar hij zit. Je hebt nou gewoon echt een goed verstopplak gevonden. Goedemorgen, een naar je dij, een naar je vlag. Hi! Zaken had, Jelke had zaken naar school gebracht. Ik ben met Ildo even bij de beestjeswest, die hebben al die. En ik zal zo even naar de omroep, daar maak ik even dingetjes van. En ik wil Joert echt nog even met wat theaterdingetjes bezig. Ik ben eigenlijk al een paar weken met iets dwaande, maar dat krijgt nog wat meer vorm. Dus zodra het kind vertel ik je hem daar echt meer hoor. Maar nou, dat is wel heel leuk. Daar kan ik echt er even mijn energie in kwijt. Volg je me Joert? Hey, vergeet je hem net te abonneren en even een blauwtoenkom heeft hij aan. En de chill app te downloaden voor op tablet als telefoon. Dan loop je hem op berichten. Hoi. Zo, onderwijs naar Ljouwert, naar de omroep. Ik moet even maar de laptop heen. Die wil net wat ik wil. Dus even zien of we daar wat onderwang kunnen. En ik ben toch weer nog. Juist Jonne ga ik nog een berichtje krijgen van Laurens. En die wil nog graag even vloggen met zaken. Dus die gaat Joert nog maar zaken vloggen. Dus dat ga je nog in het verschiet. Wat ze er waren in, ik ga zijn, je maar jezelf het betinken. Dus Laurens zo even wat leuks betinken wat ze er waren in de Nou, en zaken heeft er natuurlijk vet volle zin in. Dus die ziet van de morgen te juichen en te springen. Dus heel nieuwsgierig wat ze er waren in. Ik doe een muziekje hoor, even lekker meeblaren. En dan op naar de omroep. Zaken weer uit squallen hellen. Hij wil boeten een glasje drinken hoor. Dus ben ik heel lekker in de boeten. Het is ook lekker waar. Dus zaken! Drinken! Okidoki! Tja. Dankjewel. Alsjeblieft, check je lange vingers. Ik denk die vis misschien wel leuk is. Nee, ik heb het te zien. Was dat zo niet? Is dat maar Nee. Hoe weet je op squallen? Leuk. Mooi. Gaan we boeten water. Lekker waar, hè? Ja, Hey, dan is het een snor. is het heel dik? Oh, die heeft echt een dikke snor, ja. Wat Weet je? een wesp. Wesp. Krijgen we dat nou al? Maar daar zit wel een nichtje. We boeten met al je metjes en miertjes en spintjes en kriebelbeestjes. Vind je beide zo leuk, hè? Nee, dus... Wat vind je van spintjes? Nee, ik vind die liedjespinsjes wel leuk. Maar lange poten scheelt nog wel wat. Ja. En die vind ik dan wel weer eng. Mijn fietsen net... Ja, mijn was ik gewoon het oorrijtje. En ik ben altijd, dan denk ik van, dat is jussen. Ja? En dan 4 minuten later dan sjuk ze net. Ik denk van, waar is het nou? Ik denk van... En dan, misschien zit er dan iemand op die rij op je nek te kriebelen. Dan denk ik, veel wat ze. Ik denk zo... En dan is het gewoon hier, zo. Ja. Dat kriebelt echt, hè? Ja. Waar helt hij aan op? Laurens. Laurens, dat is toch leuk? Ik kom met Laurens en Ruben bordje. Ja, leuk man. Ik heb wel zin in de simmen. Want wat hebben we? Dat hebben we niet, maar wat hebben we? Zwembad. Zwembad. Nou, gaan we wel theater doen. Ja, dat moet beter. Ja. We hebben eigen zwembad, dus dat het echt... We hebben echt boetenwetter. Ja, maar zoals, dat is gloorwetter. En wie heeft gewoon boetenwetter? Alleen de hut, dat zwembad is boeten bedoel ik. Ja. Dat is wel leuk dat het een simmer is. Mooi hier waar. Ja, ik moet dat Een zwembroek maken, een handdoekje om mijn nek. Ja. En dan kun je er gewoon heen. Fietsen. Ja. Dat is wel mooi dat ze dichtbij waren, hè? Oh, hier is helemaal kaputski. Ik kan net skateboarden, alleen ik wil wat shit. Wat is chill. Oh, dan moet deze voor. Oh. Ja, je doet het echt niet zo op, schat. Het is net vol meer. Dat is verkeerd om. Ja, ja. Woehoe. Hij kon vroeger heel goed skaten, hè? Ja. Hij was vroeger een skater. Skaterboy. Ja. Hey! Tje, wil ik erop snijden? Ook zo? Ja, dan wipt het mooi, hè? En dan pakken ze hem op en dan gaan ze weer stappen. Zit ik nog skate op die shirt, hé? Hey? Dat is toevallig. Let met mijn shirt. Let de achterkant de shirt. Skate time. Ja, daar zit nog taai. Skate
time. En net een skate van... Maar een skate van skateboarden. En skate in het Nederlands kroost mij S-K-E-E-T. Hoe scroost dat dan? Hoe zei je dat? Skate. Skate? Zij is hetzelfde. Scroost het al in de gehoord. Dit is Engels. Hier zit S-K-A-T-E. Skate. Dat is echt heel grappig. Schatje. Wat doet Zaken, Hilda? Laurens. Daar is het. Zaken gaat nou verstapje. En ik ga hem even de tijd om te verstapje. Ik ren het even naar de andere kant van de tribune daar. 1, 2, 3, 4, 5. Hey Jatse. Jochen. 10. 11. 12. Ja. Hartje kom je in helpen, maar je tellen. Nou, dat is heel ziekje. Ik kom! Zo. Oké, nog maar even zien. Het Zaken zich nog even stappen gaat. Zaken! Dus ik zat te denken, want wij zo hier zich verstappen gaan. Zo je zich hier moet verstappen gaan. Zo je zich, daar heb je de beesten verstappen gaan. Ik zal je eerst even in de boordje. Dan kun je trouwens in de boord lezen. Zaak, oh, hey, dat lijkt direct nog. Gewonnen. Je hebt die mevrouw voor mij de bol over de bol. Ja, en dan zie je direct nog. Nou, dat is niet best wel goed. Dan gaat Zaken nou even tellen, dan ga ik weer verstapje. Ik ga helemaal naar achteren. Ik hoop net dat hij nou al komt. Ik zit hier goed. Ik Jerm of Jorm nog net. Ik zit hier nog wel even een tiertje. Ik ben er net als Zaken al begonnen is of net. Oh, hier komt Daddy. ah, had je nou eens jongen? Ja. Oh, wat is dat nou even doms? Oh, zelfs de camera en mijn hollen. Ik zie het correct de chef van, komt Zaken het on of nee, ja of nee. En toen kwam hij al. En dan ben ik voen. En dan wat ze bij. Die komt dus heel de tijd in haar. Ik heb dat 60 down. Oké. Ik ga hier nou een tiertje staan tellen. En had ze die rek de hele tijd. Die achtervolgt me steeds en Zaken. Ja, ik denk dat ik nou zo met die Zaken voor ziekje ken. Ja, van mij zit die nou wat daar, om die kant. Nou, we zullen even zien. Ja, had ze rent de hele tijd niet achter mij. Misschien zit er daar echt wel ergens in de BM. Hoe is het met hem? Ja, maar mij gaat echt goed. Ja? Mooi. Hallo. Daar had Zaken zich verstappen. Ik denk dat hij ergens misschien wat verstappen had. Ja, achter ergens. Zaken. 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 Waar zit hij? Zit hij in de BM ergens? Waar zit hij? Ik weet op rug net waar hij zit. Je hebt nou gewoon echt een goed verstaplak doen. Ik ben nou een heel rondje geweest. Van daar naar Jerre. Dus misschien ga ik wel op een bosje mis waar hij in zit. Hoor. Oh, wat ik schrik. Ik schrok van hem. Je ziet gewoon. Pak dat niet. Ik schrok. Ja, Gevonden. Nee, naar die is. Ik heb die naar die is. Waar is die bal? Waar is die bal? Ga redden. Zik je die bal? Oh, knuffel. Echt leuk. Nou, Zaken is weer om, hè, Laurens. Wie nog een onderuit gaan, dus ik ben een witte trui aan het vlek verwijderen. Toppie. Dus ik ben heel benieuwd hoe die eruit komt. Jelke bestelt even wat eten. En nou ja, dan gaan we aan lekker in de chill. Ik zou zeggen, abonneer je, blauw toen kom heen. En download het chill voor op die tablet als telefoon. En dan is er morgen weer een nieuwe dag en een nieuwe vlog. Doei!